je boot, wie een kerk wel zo groot. Zie sneeuw wie een mens door het water. En zie had geloof ik wel 30 master in totaal. En zie hadden de Imperator. We hadden 1 miljoen zak vol met zeiknaatendrek. We hadden 2 miljoen flessen met zand. We hadden 3 miljoen zak voor en achter bedrukt. We hadden 4 miljoen boksen met kant. Zeker 5 miljoen buus, 6 miljoen muus, 7 miljoen liter water. We hadden 1 ganse vaas met gereehoetenaas in het ruim van de Imperator. Dat was Delisselei van Bivien op de hei. Dat was Wiel van de kantje van Wouw. Dat was ook Zevenberg, maar daar werkte niet Gert. En van echt heet geluivig Michel. Dat was Hotzelman Jules, altijd zaad wie een nul. Of houden zich met zijn kater. En de man dikke duur met een moel wie een Jules was de baas op de Imperator. We hadden 1 miljoen zak vol met zeiknaatendrek. We hadden 2 miljoen flessen met zand. We hadden 3 miljoen zak voor en achter bedrukt. We hadden 4 miljoen boksen met kant. Zeker 5 miljoen kuus, 6 miljoen muus, 7 miljoen liter water. We hadden 1 ganse vaas met gereehoetenaas in het ruim van de Imperator. 7 weken van hoes en de tering broek goed en weer zwalkte toen over de Maas. Van de blok op de boot gingen er 2 die dood, alleen ik en de hond van de baas. Maar het schip sloeg mij om, tju, dat was dom. Het dek ging al kaal onder water. Draaide 9 keer rond, toen verzoop mij nog de hond. 1, 2, 3. En de rest van de Imperator.